Oostburg leeft mee met familie van Ischelle. Het is woensdag 17 februari. Dit is Zeeland Nu. Bloemenzee en verslagen reacties. Hoe verdeel je 2,6 miljoen euro? En Jongensdroom komt eindelijk uit. Goedenavond. Oostburgers leven mee met de familie van Ischelle van de Velde. Het lichaam van de 29-jarige eigenaresse van een kledingreparatiewinkel werd gisteren eindelijk na 2 maanden zoeken in het buitengebied van Sluis gevonden. De bloemenzee voor de deur van de winkel van Ischelle groeit sinds vrijdag gestaag. En sinds de vondst van haar lichaam gisteren is dat er niet minder op geworden. Nou, het was een hele leuke jonge vrouw en ze deed het allemaal heel goed. Ze had het heel druk. Ja, en als je dit dan hoort, dan je kan verder niks. Ik had het eigenlijk niet begrepen, je kan er geen woorden voor geven, hè, dat zoiets kan. Hè. Dat nog gebeurt in Zeeuws-Vlaanderen en Oostburg. Ja. Het zal niks uitmaken natuurlijk voor de familie, maar ik denk dat er misschien wel steun is dat er heel veel mensen uit Oostburg en de omgeving toch aan haar denken en haar missen. Het zal een raar gezicht zijn als het winkeltje er straks niet meer is. Maar zij is er niet meer. Ja, het is verschrikkelijk. De familie is vanzelfsprekend verslagen, maar ook opgelucht nu Ischelle is gevonden. Tegelijkertijd betekent het ook dat zeg maar, aan de nachtmerrie, zoals moeder het noemde, die 2 maanden geduurd heeft. 2 maanden lang niet weten waar je dochter is, dat daar een einde aan is gekomen. En nu overheerst natuurlijk het grote verdriet. Met de vondst van het lichaam van Ischelle is er antwoord gekomen op de belangrijkste vraag. Maar er blijven er nog veel onbeantwoord. En de antwoorden daarop moeten komen uit verder onderzoek van de politie en uit de verhoren van de verdachte vrouw die sinds vorige week vastzit. En de familie heeft sinds vorige week veel verzoeken binnengekregen om een stille tocht te mogen houden voor Ischelle. En hoe hartverwarmend ze dat ook vinden, zien ze er toch van af, omdat dergelijke bijeenkomsten niet bij Ischelle zouden passen en de familie het verlies liever in kleine kring verwerkt. En dan iets heel anders. Want wat gaan we doen met 2,6 miljoen? Het Rijk heeft dit bedrag aan de Zeeuwse gemeenten gegeven om de culturele sector te ondersteunen. Maar gemeenten zijn niet verplicht om de rijksmiljoenen daaraan te besteden. En dat baart sommige mensen zorgen. Ik maak me absoluut zorgen over dit soort maatregelen. Omdat ik denk van, komt het ook daadwerkelijk terecht? Dus ik heb ook alle zeg maar, aangesloten bij het Zeeuws cultureel overleg. Heb ik ook aangegeven van, ga naar je eigen gemeente toe. Klop op die deur en vraag hoe dat besteed wordt. Die instellingen die bij ons aangesloten zijn, die podia, ja, die horen natuurlijk in die basis culturele infrastructuur van de gemeente. Maar ze moeten wel duidelijk op die deur gaan kloppen en zeggen van, hallo, hier zijn we. Wie zou jij het nou heel erg gunnen? Ik zou het gunnen aan heel veel kleine musea. Want daar is, Zeeland is daar rijk in. Maar ook het Podium Rilland, de Wegwijzer. Dat soort kleine theaters die heel belangrijk zijn. Jonge cabaretiers die over 5 à 10 jaar misschien in de Schouwburg staan. Maar nu op dat kleine podium staan. En dat soort theaters, ben ik bang, als die geen ondersteuning krijgen, dat die na een jaar, want daar komt het in feite op neer. We gaan open, dicht. Dat die na een periode zeggen, ja, maar we kunnen het gewoon niet meer. En denken, dat zou zo jammer zijn, want dat is namelijk ook de doorstroom straks naar de 3 grote theaters in Zeeland. Dus als dat stopt, dan hebben we over 5 jaar ook een enorme verschraling in het aanbod in de grote theaters. En aangeschoven Anke Tanihatou. Anke, even voor de helderheid. Ja. Het geld waar we hier over hebben, dat staat los van al die andere steunmaatregelen hè, die al zijn aangekondigd. Dit is echt extra en echt bedoeld voor de kleine podia, de kleine culturele instanties. Zoals theatergezelschappen, muziekverenigingen, bibliotheken, dat soort dingen. Daar is het voor bedoeld en die vallen bij de normale steunpakketten heel vaak buiten de boot. Vandaar. Kijk. En het gaat om behoorlijke bedragen hoor. Middelburg die is bij koper, want die krijgt meer dan 500.000 om te besteden. Noord-Beveland toch nog zo'n kleine 35.000 euro. Dus het zijn best lekkere bedragen waar ze aanspraak op kunnen maken. Zeker, maar nu maakt Henk Schouten zich zorgen dat dat geld helemaal niet terechtkomt op de plek waar het terecht moet komen. Ja, terechte zorg? Ik snap dat wel, want ik heb ook alle gemeenten gebeld. En sommigen die hadden echt nog geen idee waar ik het over had. Toen zochten ze het uit van ja, we gaan erachteraan. Sommigen zijn al aan het inventariseren. Er is eigenlijk maar 1 gemeente, en dat zou je niet verwachten, die de 70.000 euro die ze hebben gekregen al totaal heeft verdeeld. En dat is de gemeente Rijmerswaal. Wij gaan naar de verenigingen, culturele instellingen die echt corona-schade hebben financieel. Die gaan we daar proberen mee te helpen. En waar moet ik dan aan denken?
Dan moet je denken aan natuurlijk Podium Rijmerswalen. Dat is onze grote culturele instelling in onze gemeente. Maar denk daarbij ook aan het Oosterschelde Museum in Ierske, de bibliotheek. Maar ook aan de kleine amateurkunstverenigingen, muziekverenigingen, mandolineorkest, dat soort instanties. Nou zijn er mensen die bang zijn dat dat geld aan andere dingen besteed gaat worden dan aan cultuur. Ja, dat kan. Het is geen verplichting. Het is geen gelabeld geld, zoals dat heet. Maar bij ons is het toch in ieder geval wel met een asterixje in de boekhouding opgenomen om het toch aan cultuur uit te gaan geven. Ik ben heel blij om te horen dat de wethouder in ieder geval ervoor gezorgd heeft dat dat geld ook inderdaad naar de cultuur toe gaat. Ze kunnen het ook gebruiken voor een gat in de begroting. Wat dat betreft is het culturele klimaat in Rijmerswaal de laatste jaren wel veranderd ten positieve. Kijk, dat is mooi nieuws. Als je nu zit te kijken en je hebt een streekmuseum op Tolen of een amateurtheatergezelschap, wat moet je doen? Zorgen dat je gehoord wordt door je gemeente. Ik bedoel, ga bellen, ga voor de deur liggen. Je moet echt iets gaan doen, want je hebt recht op. Duidelijke boodschap. Anke, dankjewel. De GGD heeft in de eerste maand dat er wordt gevaccineerd in Zeeland ruim 18.000 zeeuwen ingeënt. Het werkelijke aantal gevaccineerden ligt hoger, omdat in de cijfers van de GGD niet de vaccinaties zijn meegenomen die door huisartsen en verpleeghuizen zijn gezet. De komende tijd wordt het vaccinatietempo verder opgevoerd. Zo worden er volgende maand 2 nieuwe priklocaties geopend. Op 1 maart in Studio A58 in Middelburg en later die maand op een nog onbekende plek in Zierikzee. Hi, ik ben Lilian. Hoi. Vandaag, precies over een maand, de Tweede Kamerverkiezingen. Lilianne Ploemen van de PvdA was vandaag de eerste lijsttrekker die tijdens de campagne Zeeland aandeed. Ze kwam hier onder andere praten over het openbaar vervoer en de aanrijdtijden van ambulances. Voor de komende periode willen we echt heel veel meer investeren in openbaar vervoer, in spoedzorg, maar ook in de voorzieningen in de dorp. De bus gaat hier maar tot 4:30, 5:30. Oké. Als je een bezoekersuur ernaar hebt, dan gaat het dan niet. Dan ben je dus aangewezen op de auto of de fiets. Ja, dat was heel fijn dat een lijsttrekker ook naar Zeeland komt. Maar ook dat iemand gewoon naar je luistert. En ook als jongere dat je serieus wordt genomen. Voor paardenliefhebbers en liefhebbers van romantiek. Vrouwenpolder is een attractie rijker. Met de koets, getrokken door witte Lipizaners, rijden door het Walcherse landschap. Het kan vanaf deze zomer. En voor initiatiefnemer Nico Messu komt hiermee een 30 jaar oude droom uit. Achter deze rode deur stalt Nico Messu uit Vrouwenpolder de crème de la crème uit de paardenwereld. Rechts achterin Betsy, links achterin Mayday, rechts voor Ricolta, links voor Mima. 7 Lipizaners van de wereldberoemde Spaanse rijschool uit Wenen. 30 jaar geleden droomde hij er al van om deze toppaarden naar Vrouwenpolder te halen. 2 jaar terug werd de zoektocht serieus, vooral vanwege aansporing van Messu's partner, ook een paardenliefhebber. Maar een Lipizaner krijg je niet zomaar. Toen heb ik naar Wenen gebeld, naar de Spaanse rijschool. En die hadden Lipizaners te koop. Ik zei, stuur er maar 4 op, zet ze maar in een vrachtauto. Ze zeiden, nee, dat gaat niet, want die Lipizaners die gaan alleen naar mensen die wij willen keuren. Je moet komen. Ik zei, nou, ik kan niet rijden met de auto, ik zit in een burn-out. Dan moet je met vliegtuig. Dat kan ook. Ik zei, ik durf niet te vliegen, maar ik in vliegtuig naar Piber, naar de basis van de Lipizaners. Messu moest op keuring komen en kwam er doorheen. Hij mocht jonge en gepensioneerde Lipizaners mee terugnemen. Oké. Sinds een jaar staan de paarden nu op zijn landgoed Twistvliet. Elke dag leren de paarden en Messu elkaar beter kennen. Dat is een feest. Dat is een feest. Kunt u dat eens uitleggen aan mensen die bijvoorbeeld niks met paarden hebben of het niet goed begrijpen? Wat is dat? Wat maakt het dat het een feest is? Je bent online met je paarden. Zoals iemand met zijn computer online is, bij dat met hun. Je hebt met iedereen contact. Voor niet-paardenliefhebbers, het is alsof je een paar Messi's kan toevoegen aan je nationale voetbalelftal. Ze leren heel snel, wat ze kunnen blijven ze doen. Het zijn gewoon vrienden. Messu verwezenlijkt zijn jongensdroom. Vanaf deze zomer kunnen andere paardenliefhebbers ook een rit boeken bij hem. Het is familie. Het is familie, zo voelt het. Ja, ze zijn geadopteerd. Omdat echt winkelen er nog niet in zit, wordt er massaal online geshopt. En de pakkettenstroom die dat veroorzaakt zijn voor niet-essentiële winkels, die nog steeds grotendeels dicht moeten blijven, de redding. Zo ook voor sportcenter Soeburg.
sinds eigenlijk de tweede golf. Dan is een piek gekomen dat we gewoon top draaien, zeg maar. Dus ja, dan zit je gewoon rond de 200 pakketten die je nu per dag verwerkt. Het gaat om enkele centen die hij per pakket verdient. Niet genoeg om van rond te komen dus, maar het gaat ze ook niet per se om het geld. Het is voor ons eigenlijk meer niet om de verdiensten, maar omdat de mensen je winkel leren kennen. En dat ze even hier rondkijken en dat het toch op mond verder gaat. En door de pakketjes heb je daar gewoon een extra stimulans voor. Ondanks die stimulans wil het momenteel niet echt lukken met de verkoop van zijn producten. Het sportgedeelte is redelijk op zijn gat, maar de pakketjes blijven op het algemeen wel nu meer vanwege de corona. In het magazijn is ruimte gecreëerd voor de pakketjes waar ze dagelijks mee bezig zijn. Ondanks de drukke combinatie tussen een winkel runnen en de pakketjesservice doet het stel het met plezier. We hebben hiervoor gekozen, het is onze droom geweest. En ja, dan scheelt het qua drukte al qua stress. Dus puur voor het feit dat het onze liefde is wat we nu doen, maakt de drukte denk ik niet zo uit. Alleen al bij pakketdienst Homer zien ze een flinke toename in het aantal servicepunten in Zeeland. Sinds de coronacrisis is het meer dan verdubbeld. En ook de buurtpunten rijzen de pan uit. De 26-jarige Daphne van Hezen uit Axel is zo'n buurtpunt begonnen, waarbij ze zelf pakketjes aan huis aanneemt. Ik ben begonnen als afhaalpunt omdat ik via Vinted dingen aan het verkopen was. En ik ben afhankelijk omdat ik geen rijbewijs heb. En ik elke keer naar de Terneuzen moest, want daar was het dichtstbijzijnde afhaalpunt. Dat was onhandig voor Daphne. Een rijbewijs halen zit er voorlopig ook niet in, omdat ze ernstige rugklachten heeft door een auto-ongeluk in 2017. Mijn rug is door het ongeluk, de onderste wervels zijn ingeklapt en zodoende. En daardoor kan je ook niet werken eigenlijk? Nee, het is eigenlijk heel erg veelvragend. Elke dag is een nieuwe dag. Ik weet nu als homerpunt dat ik wel iets te doen heb. Dus dan hou ik me overdag een beetje rustig. En begin ik rond 1 uur of 3 mijn dingetjes een beetje te doen. En dat begint met het inpakken van de pakketjes die Daphne zelf online heeft verkocht. Vervolgens hoeft ze niet ver te lopen om het pakketje op de post te doen. Maar dat is niet de enige reden waarom Daphne een buurtpunt is geworden. Eigenlijk de doorslag was wel omdat mijn zoon zei, mama, ik heb geen doel. En toen vroeg ik van, hoezo geen doel? Je bent 8. Wat wil je later gaan doen dan? En toen zei hij, ja, net zoals jou. En omdat ik natuurlijk in een bijstandsuitkering zit, heb ik de keuze om in ieder geval nog iets aan te pakken en een voorbeeld te zijn. En zodoende, een homerpunt. En op die manier helpt ze niet alleen zichzelf, maar ook de buurt. Hoi. Een pakketje. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Is het voor Nederland of Het laatste beetje sneeuw wat er nog lag is nu echt weg, want de temperatuur kwam boven de 10 graden uit. Verder was het een wisselende dag met opklaringen, maar ook bewolking. En morgen gaan we gewoon even in de herhaling met temperaturen rond de 12 graden. En in de loop van de middag neemt de kans op regen wel toe. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu van vandaag. Geniet nog van uw avond en tot morgen.